Hallo, ik wil dingen kopen. Ik heb een appel, een potlood en een chocolatereep. Hé? Waarom heb je slechts 3 dingen in je winkel? Het is een nieuwe winkel. Ik krijg meer appels krijgen morgen. Vandaag heb ik alleen deze dingen. Ik koop van appels. Ik zie veel als een kind was. Mijn goedmoeder mag de appeltaart. Hoeveel voor die appel? De appel kost €3. Je kunt de chocolade kopen voor een extra euro als een aanbieding. Nee, ik vind chocolade niet lekker. 3 euro is te veel voor een appel. Fijn. Hoe zit €2? Het is goedkoop. Ik zal 1 euro betalen. Oké, €1. Wil je de levenslange garantie kopen voor €1 extra? Een garantie? Het is een appel. Waarom heb je een garantie nodig? Wat als je appel laat vallen op de grond? Een garantie is altijd goed. Oké, ik koop die garantie voor de appel. Wil je iets anders? Het potlood is een aanbieding. Heb je een andere kleur van het potlood? Groen is echt ouderwets. Nee, maar dit potlood is een goed merk. Wacht, dit is geen potlood. Het is een pen. Waarom verkoopt u een pen? Vermond als een potlood. Wat? Nee, het is duidelijk een potlood. Waarom zou ik een pen vermond als een potlood verkopen? Dat is gewoon dom. Ik wil check. Ik wil deze appel niet meer. Nur ik weet dat je pennen vermond als potlood verkoopt. Wacht, als je deze appel koopt, zal ik u dit chocolatereep gratis geven. U kunt naar huis gaan en appelchocolataart maken. Mijn oma mag de appelchocolade doen. Ik jong was. Mijn familie ging op een picknick in een park. Mijn moeder mag de bootjes en mijn opa werkt de hele bedrijf. Heel goed. Hoe zal je betalen? Ik wil me pinnen. Nee, ik neem alleen contant geld. Waarom vraag je het als je alleen contant geld aanneemt? Ik heb geen geld. Fijn, je kunt de appel hebben als ik uw krant kan hebben. Fijn, neem de krant. Dit is de slechtste winkel waar ik ooit gewinkeld heb. Wacht! U vergeet uw appel vergeten. Hallo, verkoop je kleding? Nee, ik heb geen kleding. Maar dit heb een stukkas. Het is goed merk. Nee, ik wil geen kaas. Wacht, gisteren kwam je naar mijn winkel? Je koopt een appel. Wat? Nee, dat moet mijn kwade trilling geweest zijn. Nee, ik denk dat je het was. Je koopt een appel en koopt het potlood niet. Ik herinner me dat je omdat je chocolade niet lekker vond. Fijn, dat was ik. Ik gewoon een boek bezoek aan andere winkels om te zien welke dingen ze verkopen. Ja, ik zie dat je geen appels verkoopt. Ja, wil je iets anders kopen? Ja, ik zal een boek kopen. Dit er interessant uit. En het is slechts €3. Het is goedkoop. 3? Nee, dat
is een vergissing. Het is 30 euro. Wat? Dat is te duur. Ik kan naar de bibliotheek gaan als ik het echt wil. Ja, maar deze boek wordt geleverd met een garantie. Waarom zou ik een garantie willen met een boek? Je zou het kunnen laten vallen in een plaats. Je kunt een doorweg boek niet lezen. Nee, ik wil de garantie niet. Ik las wel boeken als kind. En ik heb ze niet laten vallen in plaats. Heb je die andere boek gelezen? Nee, is dat ook 30 euro? Nee, dit is 3 euro. Omdat het gevoelig is. Het ziet er goed uit, alles nu. Ja, het is niet een heel goed boek. Dat niemand heeft het echt gelezen. Waarom zou ik een boek dat niet goed is kopen? Waarom zou je zelfs een boek dat is niet goed is verkopen? Het is goedkoop. Sommige mensen willen slechte boeken en sommige mensen willen zoeken goedkope boeken lezen. Het is dezelfde reden als wanneer je dat potlood verkoopt als een pen. Waar koopt u alleen boeken? Ja, het is een boekwinkel. U zou moeten overwegen meer dingen te verkopen. Ik heb hetzelfde aantal dingen die je doet verkoopt. Ja, maar ik heb 3 verschillende dingen. Je hebt slechts 3 boeken. En ze zijn allemaal van hetzelfde genre. Mijn vader had een boekenwinkel. Wow. En hij had 100 boeken. Verschillende soorten boeken. Kinderboeken, kookboeken en non-fictie boeken. Als u niet beschikt over meer boeken, misschien moet je een ander type winkel openen. Deze winkel is al 300 jaar in mijn familie. Ik ga niet nog een winkel openen. Misschien moet je wat meer boeken te krijgen, zodat de winkel kan nog een week kan duren. Oké, ik zal dat doen. Ga je het goedkope boek kopen? Ja, ik zal betalen met contant geld. Ik neem alleen gepaard geld. Goed, want ik heb alleen maar klein geld.